Welkom studenten van HAVO 4. Welkom bij dit filmpje over dit hoofdstukje, dit paragraafje eigenlijk, de oorzaken van de opstand van 30 mei, de vakbonden. Een vakbond, een union of een syndicalista, een groep mensen van hetzelfde beroep die samen zich organiseert. Je ziet, pas in de jaren 50 werden op Curaçao en Aruba de eerste echte vakbonden opgericht. En wat is een vakbond? Het is een organisatie die opkomt van de belangen van de werknemers van een bepaald bedrijf, stakingen kan organiseren en ook onderhandelt met de werkgevers. Ja, bijvoorbeeld voor het eisen van hogere lonen, betere arbeidsvoorwaarden en een betere werkomgeving, zoals je daar ziet. Een paar stukjes die ik met jullie door kan nemen uit de tekst is dat je ziet, al voor 1969 hadden de vakbonden wel het recht om met de werkgevers te onderhandelen. Arbeiders mochten bijvoorbeeld staken. Dat was al voor 1969 gebeurd. De vakbonden maakten wel ruzie samen, veel. Dus we kenden veel onderlinge geruzie. Dat kwam omdat elke vakbond haar ideeën het beste vond. En je had ook vakbonden die hadden radicale meningen. Zo'n vakbond was de Algemene Havenunie, die onder leiding stond van Papa Godet en Amoronita. Ze waren anticapitalistisch en tegen het Nederlandse kolonialisme. En ze hadden ook een haat, een hekel, Arabia, odio, pa e democratische partij, onder leiding van Efraïn Jonkheer. Voor 1969 onderhandelden de vakbonden over werkomstandigheden. Maar toen in de jaren 60 alles veranderde, mechanisering, automatisering, eisten de werknemers meer inspraak en een hardere houding, een attitude hardere houding van een bestuur bij onderhandelingen. Dus ze zeiden van, wij willen nu dit, we willen hogere lonen, meer veiligheid, we willen een ziektewet, minimumloon, salario minimo, een hardere houding, een attitude mas forza. De vraag, wat is een vakbond? Een vakbond is een organisatie die opkomt voor de belangen van de werknemers, onderhandelt met de werkgevers en stakingen organiseert als dat nodig is. Noem één voorbeeld van de omstandigheden die de vakbonden voor de arbeiders wilden verbeteren. Het lage loon van veel arbeiders in de olieindustrie, dat is wat ze bijvoorbeeld wilden verbeteren. Ja? Of het gemak waarmee arbeiders ontslagen konden worden. Kita voor het trabalho. Tá roupa fácil para employarem. Het gemak waarmee arbeiders ontslagen konden worden. Dat is ook een voorbeeld daarvan. Dan 3, noem één ding dat de vakbonden voor die Lanti, die 1969, voor elkaar hadden gekregen, Pahasi, voor de arbeiders. De arbeiders hadden het recht gekregen om te staken. Un derecho para trabajar. Noem één ding dat de vakbonden voor 1969 niet voor elkaar hadden gekregen. De arbeiders hadden nog geen minimumloon. En C, leg uit wat het betekende dat de vakbonden nog maar weinig politieke invloed hadden. Beide de overheid en de werkgevers betrokken de vakbonden nog maar weinig bij het bepalen van een beleid, pa decidir ng politica. De overheid, el gobierno, deed zelden wat de vakbonden wilden. Ja? Y de laatste pregunta 4 y pregunta 5. Noem de reden voor een onderlinge geruzie tussen de vakbonden, ding Ayenan 60. Elke vakbond vond dat zij de beste ideeën had. Vraag B.
Noem de vakbond die geleid werd door Papa Gaudet en Amoronita. Dat was de Algemene Havenunie. En C beschrijft de radicale mening van Papa Gaudets vakbond in 2 zinnen. Dus als dit een vraag is op het examen of de toets, een zin begint met een hoofdletter en eindigt met een punt. Papa Gaudets vakbond was tegen het kapitalisme, dat kon je ook in de tekst vinden. En Papa Gaudets vakbond was ook tegen het kolonialisme, dat kwam vanuit Nederland. Ze wilden niet dat Nederland te veel voor Curaçao bepaalde. En vraag 5 beschrijft kort wat de arbeiders verwachten van de vakbonden. Expectation pa un syndicalistanan unionanan. Toen steeds meer misging, mas y mas bij Malu, in de loop in curso die años 60. Arbeiders wilden meer inspraak in het bestuur. En daarnaast wilden de werknemers dat de vakbonden alles harder aanpakten tijdens onderhandelingen met de werkgevers. Dus wat je hier kunt zien. Wat verwachten, expectation, pa tradonan die syndicalisten aan. Toen steeds meer misging, bij Malu, in curso die años 60. Arbeiders wilden meer inspraak in het bestuur. Daarnaast wilden de werknemers dat de vakbonden alles harder aanpakten tijdens onderhandelingen, negotia, met de werkgevers. Ik hoop dat het een duidelijk filmpje was. Ayo y te kirato.